Ik ben gekomen op Bonaire toen ik 3,5 jaar oud was. En begonnen met dansen toen ik 4 was, dus dat is 7 jaar. In welke klas zit je bij Dance Sensation? Ik zit in vooropleiding 2. Wat leer je allemaal bij Dance Sensation? Ik zit op musical, zangles, song and dance, PSMD en ballet. Voor welke school heb je auditie gedaan? Lucia Martas. En hoe heb je auditie gedaan? De audities waren in Nederland, maar daar kon ik helaas niet naartoe. Dus mocht ik het per video doen. En bij de auditie moest ik zingen, een stukje PSMD, een stukje ballet en split en spagaat. En dat hebben we naar Lucia Martas doorgestuurd en toen ben ik aangenomen. En hoe vond je op deze manier auditie te doen? Ik vond het een beetje minder stress en best wel een beetje makkelijker. En wat verwacht jij volgend jaar bij Lucia Martas? Ik hoop dat het een hele leuke dansschool gaat worden, waar ik veel ga leren en veel plezier ga hebben. En laatste eindpresentatie op Dance Sensation. Hoe gaat het met de repetities? Tot nu toe gaat het heel goed. Ik vind het hele leuke dansjes. En zou je dan Dance Sensation gaan missen? Jazeker. Het gaat goed. We zijn nu bezig met de voorbereidingen voor de eindpresentaties die 22 juni zijn. Ja, we zijn er gewoon hard mee bezig. Hoe gaat het met het repeteren voor de eindpresentatie? Ja, dat gaat heel goed. We zijn heel erg bezig met alle groepen, met repeteren, posities aan het zetten en alles aan het voorbereiden. Kostuums, alles zijn we nu mee aan het voorbereiden en het gaat prima. Met welke lessen ben jij begonnen bij Dance Sensation? Ik ben met alle lessen begonnen die we nu al hebben. Ik ben begonnen met ballet, ik ben begonnen met popshow musical, dance. Ik ben begonnen met hip-hop, ik ben begonnen met jazz en ook met zangles. Wat heeft Dance Sensation bijgedragen aan de persoon wie jij nu bent? Nou, Dance Sensation heeft mij gezorgd dat ik nu de motivatie heb. Nou, Dance Sensation heeft mij geholpen met mijn talent verder ontwikkelen. Wat verwacht jij van aankomende jaren bij Lucia Martas? Ik verwacht dat ze mij dat ik heel erg ga groeien, dat ik heel erg ga ontwikkelen als docent, zowel als danseres. En ja, dat ik technisch gewoon veel beter word dan dat ik nu ben.